Thank you.
Thank you.
Radio Philharmonisch Orkest onder leiding van eredirigent Edo de Waard, die net zijn bloemetjes geeft aan Tatjana Vasilieva, de aanvoerder van de cello's. En ook eventjes Frank van der Brink, solo clarinetist, in het zonnetje heeft gezet na afloop van deze derde symfonie van Brahms. In dit bijzondere Avrotros vrijdagconcert. Morgen is het precies 40 jaar geleden dat diezelfde Edo de Waard hier in de grote zaal van toen nog Muziekcentrum Vredenburg stond. Bij de opening van het toen net opgeleverde Muziekcentrum. Toen nog met het, ik heb het al gezegd, Utrechtse studenten, of nee, Utrecht Symfonieorkest. 5 jaar geleden opende Tivoli Vredenburg de deuren. En dit weekend is er een groot feest in het gebouw, eigenlijk overal. Gisteren al begonnen, gaat nog tot en met zondag